Dag dames en heren, welkom bij Nixierama. Nixierama, dat is het informatieprogramma van Uit het Niks. Kind gaat dus nog appelleren. Vastelavond 2019, Noets had een van hun gehuurd. Ze bestond dus 6 jaar, nog niet machines. En uit het niks stonden ze in de zoekroel met het soeske voor het poeske. In Maastricht mochten ze niet meedoen. LVK mochten ze ook niet meedoen, maar ze waren wel op slag wereldberoemd in Limburg. Van IJzer tot de mokerij en een buis van Bree tot voorbij Tongeren hebben ze opgetrokken. Als ik in Maastricht, hoe ik dan woon, en een café inging met vastelavond en ik was geen 5 minuten binnen, dan wordt het al gespeeld. Soeske, Vreunie, Poeske, iedereen zo met. Maar weet ze wat me nu frappeert, als ik dan vroeg aan de lui, weet Gerard wie dat zingt? Waren dat niet die jongens uit Meersen? Inderdaad, dat zijn die jongens uit Meersen. Uit het niks, dat is de naam. Dat was het voor deze keer. De volgende keer komt Van Weer het meer vertellen over Uit het niks. Adi en tot de volgende keer. Dag. Goed zo, dank voor het komen.